Dit is seringa Yosi-kei. En normaal denk je bij een seringa aan een struik. Nou, dat kan bij Yosi-kei ook. Maar hij is ook uitermate geschikt om op te kweken tot een boompje op stam. Wordt uiteindelijk dus niet heel erg hoog. Ongeveer 4 tot 5 meter. Groeit niet heel erg snel. En krijgt een mooie, een beetje opgaande, ronde kroon op later leeftijd. Dat is ook nog een heel stuk breder dan dat hij nu is. Ja, dan valt hij natuurlijk op door zijn hele mooie paarse bloemen die in mei verschijnen. Die ruiken ook nog eens heerlijk en ze trekken natuurlijk ook heel veel bijen en hommels aan, dus, en ook vlinders. Dus het is echt een hele goede bijenboom om in de tuin te zetten. Geschikt voor kleinere tuinen, maar kan ook heel mooi als op een daktuin fungeren zelfs. Dus, hij is ook extreem winterhard, dus al met al een heel mooi klein boompje. Seringa Yosi-kei.